Gros Bruno heeft een nieuw servicestation geopend op het industrieterrein Genk-Zuid in Bilze. Ditmaal met een overdekte en bewaakte parking van 4 hectare groot die plaats biedt aan 173 vrachtwagens. Voor de realisatie van de hal sloegen Gros Bruno en verschillende Limburgse partners de handen in elkaar. Hun ervaring zorgde ervoor dat het prestigieus project vorm kreeg. Gros Bruno heeft nu de grootste overdekte vrachtwagenparking van Europa. We hebben hier op een bijzonder korte tijd 40.000 vierkante meter betonverharding gerealiseerd. Een kleine 20.000 kub betonproducten verwerkt, samen met de andere aannemers in perfecte samenwerking. Dit is de grootste overdekte terugparking van Europa. Dankzij de verticale integratie hebben we dit kunnen mogelijk maken in staal, omdat we alles hebben in eigen beheer. De studie, de productie, het transport en de montage. Vandaar dat we dit hebben kunnen realiseren in 7 weken. Wij hebben hier gerealiseerd de volledige bewaking van de volledige parking. En we hebben dan gerealiseerd de geautomatiseerde en gecontroleerde toegang tot de parking. We hebben slagbomen geplaatst, we hebben speedgates geplaatst, daaraan gekoppeld kasticketsystemen. Met daaraan gekoppeld wat wel zeer uniek is, nummerplaatherkenning. Gros Bruno denkt ook ecologisch. Daarom werd de hal bezet met in het totaal 13.000 zonnepanelen. We spreken over een project van 3 megawatt piek op een oppervlakte van 38.000 vierkante meter en telt ongeveer 13.000 panelen. Dit project maakt natuurlijk dat Gros Bruno met zijn 15 servicestations met deze installatie zijn volledige energiebehoefte voor de totale groep kan afdekken. In zo'n project is het heel belangrijk dat er op 3 zaken worden opgelet. Dat is de eerste, je moet een goede prijs hebben voor je installatie, een hoge opbrengst en ervoor zorgen, wat heel belangrijk is, dat de risico's uit het project zijn gehaald. De zonnepanelen zijn geleased en het is de zon zelf die bepaalt hoe de terugbetaling van die leasing gebeurt. De terugbetaling van de leasing gebeurt via de opbrengsten van de zonnepanelen zelf, waardoor eigenlijk de terugbetaling gespreid wordt over het jaar en afhankelijk is van de zoninval. Gros Bruno maakt het de truckers aangenaam. Koelwagens kunnen elektrisch laden dankzij de zonnepanelen. En er zijn sanitaire voorzieningen voor de truckers. Naast troeven zoals de klassieke shop, de carwash en een autoverhuurcentrum is er ook een stijlvol restaurant. Hier kunnen niet alleen truckers genieten van een heerlijke maaltijd. Iedereen is welkom in Il Restaurante. Door haar open keuken ben je er getuige van hoe de gerechten met een mediterraan tintje voor u à la minuut bereid worden. Gros Bruno heeft met haar nieuwe servicestation met overdekte groene parking en luxueus restaurant het tankstation van de toekomst gebouwd.